staat. Hoe heet jullie opera? Slimme hond. De slimme hond. We gaan zo meteen de slimme hond. Heb je het zelf bedacht? Ja? Ook de tekst? Ik heb het nog, maar zijn anders gegaan. Ja? Heb jij de slimme hond bedacht? Kijk, Ja, dan laten we aftellen 3. dan sta je te dichtbij. Ja. 1, 2, 1, 2, 3. Bruno is een hele slimme hond. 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 Hij is een hele slimme hond. Bruno is een hele slimme hond. Bruno is een hele slimme hond. Staat op een slimme hond, hij heeft Bruno. Hij is een slimme hond, hij sterkt dan ook aan. Dat weet ik omdat ook al vaak met de botten. Het is 3 factorie voor Bruno, 3 factorie voor Bruno. 3 factorie voor Bruno, 3 factorie voor Bruno, 3 factorie voor Bruno. En hij wil altijd Naar huis. daarom is hij